Ja. Hij zal er wel overreiken. Dit is een oude kapitein mobilet. En deze is van 1954. En dit is nummer 102 dat ik mooi aan het restaureren zal. Nummer 102. Van alle brommers die ik heb. En hoe kom je hier nou wonen, dit? Nou, deze hier in begin 20 jaar nog 8. En ik heb een heel schot wachtje met een blokje. Ik heb hier net een blokje erbij. En dan heb ik vriend, Een motorblokje? Een bromfiets motorblokje, ja. En dan heb ik vriend winter een blokje en dan kan ik hem opbouwen. Ja? Nee, het wordt hem net. Het wordt sleeping. Ik hier een huid, die zou altijd niet met een oude motorkeepje. Want dat is. Nou, ik vond dat prachtig. Hij was zelf wel technisch, maar ik mocht zo volle keepje voor. Hij kocht zelf vroeger een paar oude auto's voor ons om te slopen. En zo ben we inrollen. En dat had me nooit wel loslaten. Zo, wat hebben we hier? Dat is een traction. Die is van 1954. Maar hij had dat ons 28 reden. En sindsdien zit er in rusten. Oh, Ja. hier? Ja. Zo lang helemaal? Ja, ja. Ja. En zie je deze nog onder hand nemen? Of? Nou, misschien toch hier, maar ja, er is zo vol dat er tussen komt vaak, ik weet het niet. Het wordt altijd, want er staan nog meerdere te wachten. Ja, en hier zijn we dan in het Heilige der Heiligen. Van jou? Ja, ja, ja. Hier ren ik alle dagen een enige keer belangs. Berini, nou, iedereen had hier vroeger de Berini. Berini is een heel bekend merk. Ferrari bromfiets. En toen heb ik nog nooit, jongen. Hier staan nog Franse motorfietsjes. Dat vind ik zo mooi. En waarom vind je dit dan zo mooi, dit Franse? Oh, het type, het model, het rijden, het heeft niks om te rijden, maar het ploft samen weer. Het is, het heeft wat. Je moet de handen en voeten broeken en het is werk, het is een bagage aan en verder is er niks. En het is al hier mooi ijzer wat er onder zit. Er zit geen kunststof aan. Maar riet je er nog wel eens op? Ik heb geen rijbewijs meer. Of net, want ik motorrijden, dat was mijn ongeluk, denk ik. Ik heb een keer op de andere hand en toen ben ik genezen. Dus je hebt hak van motors, maar erop rijden dat... Nou, nee. Nee, eens even de dikke hier eventjes stiekem.